Lid Jim Jerre. Sis het maar. Sneun 30 juni wien wij mij Sis het maar bij het Langste Dagfestival op een Gediek. En we lijnen de meesken deze vraag voor. Hokkerdai mocht voor jou nog langer worden. De Gediekste merken, dat vind ik altijd wel de gezelligste dag van Gediek. Dat is 2 keer in het jaar, maar het mocht voor mij wel wat langer worden. Joet. En waarom? Nou, dan deze glierbaan zo leuk is. Ik zou willen dat mijn verjaardag langer was. Nou, dat zal ik je ook correct vertellen. Dat je de dag van de muziek op een Gediek, daar heb je zulke geweldige artiesten. En dat is een hele mooie jongen, geweldig van de Gediek. En ik denk dat dat de jongen is die het langer wordt in mij. Eigenlijk alle dagen wel. Ik bedoel daarmee door het voor die warp natuurlijk. Maar de complimenten voor de organisatie. Natuurlijk prachtig waar, maar wat die meesten aan tiet en alles erin stutsen, een groot compliment. De vrijdag, zaterdag en de zondag. En waarom? Wil je dat ook weten? Nou, ik ben gek op mijn weekenden. Van maandag tot vrijdag werken. De weekenden, dat mag zo lang mogelijk duren voor mij. De dag dat mijn ben allebei er lekker bij Paak en Beppen winnen. Hier voor mij nog wat langer worden, meid. Lekker rustig. Het is de langste dag, maar het is eigenlijk nog steeds een lange nog. Hier voor mij nog wat langer mochten. Ja, deze dag eigenlijk, op zaterdag. Dit lijkt me geen langste dag van Gorredijk. Dus ja, het is eigenlijk nu al voorbij.